je snap je druk? Actie! Nou, ooit leer ik het nog wel eens. God, minuten. Nou, we zijn hier gekomen bij een hele mooie sloot. Hij is 2,5 meter en ik ben aardig gevorderd nu denk ik met polsig springen en ik waag het erop, weet je. Ik zal nu laten zien de technieken van polsig springen. Hij is nog weer iets in. Pols is even groot als de sloot. Dus ik probeer nu met pols over de sloot heen te komen. En ik hoop dat het een leuke ervaring voor jullie thuis wordt om te zien hoe ik het doe. Ja? Loopt u maar even met me mee. Oh, dat vind ik wel een leuk stukje om overheen te lopen. Pak de pols goed beet. Ja? Marie, hij is nog dichtbij dan. Even dat stukje, Unai! Even opnieuw, loop overheen. Zoals ik het kijken gaat het heel goed. En ik heb het gehaald met pols over de sloot heen. Dankjewel.